Alle aandacht gaat vandaag uit naar deze speler. Hij is momenteel topscorer in de competitie. En goeiedag allemaal en van harte welkom in de Johan Cruijff Arena in Amsterdam. Ik ben Siert de Vos en naast me zit Jeroen Gruter. En zometeen gaan we samen met u kijken naar een competitiewedstrijd. Dit is Nederland tegen Portugal. Siert, dit is een ideale gelegenheid voor de trainers om zonder druk te experimenteren met hun teams. Met deze opstelling gaat de thuisploeg het veld op. Nou, je zou haast denken dat die trainer geen vertrouwen heeft in zijn achterhoede. Hij stelt maar liefst 5 verdedigers op vandaag. Ja, het is wel een beetje een signaal dat hij hiermee afgeeft. Hè. Ja, ik vrees dat ze ons gaan trakteren op een potje anti-voetbal vandaag. Nou, Portugal heeft afgetrapt. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen. Fijne wedstrijd, iedereen. Hij gaat er voorbij. En nu heeft hij de ruimte om over te steken. Paats tegengehouden. Hij heeft hem van zo dichtbij op het doel gewerkt. Oh, wat zat hij er goed bij, zeg. Snel, heel snel, bliksemsnel gereageerd op die inzet. In het midden van de 16. Touché van de keeper en op de paal. Doelman had hem. Bal blijft binnen. Goed verdedigd dat schot. Ze moeten gek van hem worden. Weer staat hij ertussen. Simpel geblokt dat schot. Oh, een kans om te schieten. Ja, dat is een mooie verre ingreep die de angel uit de aanval haalt. Jurgen Locadia. Jurgen Locadia. Wat een snoekduik. Zeg, geweldige redding van deze keeper. De corner. Ja, gelanceerd door Strootman. Daar geeft de scheidsrechter een strafschop vanwege Hens. Geweldige kans om op voorsprong te komen. Raak. Die strafschop gaat erin. Als een strafschop perfect wordt genomen, is het eigenlijk niet te doen voor een keeper om de bal tegen te houden. En als je nu kijkt in de herhaling hoe deze bal werd binnengeschoten, dan kun je zeggen dat het hier eigenlijk wel voor geldt. Het eerste doelpunt is gemaakt. De stand is 1-0. Alle ruimte voor een dribbel. Oh, hij gaat er langs. Hij schiet. Schitterende treffer. Ach, kijk eens, er komen sterretjes voor die bal. Hij doet het met een prachtige volley. En de doelman, ja, die kan er alleen maar naar kijken. Hij zou eigenlijk moeten applaudisseren. Ja, zie je, deze moeten we nog maar eens een keer gaan bekijken, hoor. Ja, de verdediging had daar totaal niet op gerekend. En dan de afronding. Ja, het oogt misschien wel eenvoudig, maar zo makkelijk was het nog niet, hoor. En het staat weer gelijk. 1-1. Die speler pakt de bal af met een mooie sliding. Blijft goed aan de bal. Mooie mogelijkheid om voor te zetten. Ja, een schot. Jammer dat die bal niet iets voorzichtiger wordt genomen. Gewoon wat minder hard schieten. Dat was in deze situatie veel beter geweest.
Pablo Rosario. Kevin Strootman. Jurgen Locadia. Aanval van het Nederlands elftal. Ja, en daar gaat het balbezit. De tegenpartij neemt de bal over. Binnengehouden die bal. Hij speelt zijn tegenstander voorbij. Voorzet. In het bal op de paal. Koekoek en weer terug het veld in. Bijna waren ze op voorsprong gekomen. Maar ja, de bal gaat niet in het doel. Hij kets af op het doel. Pablo Rosario. Jurgen Locadia. Met veel geduld gaat die bal van voet naar voet. Op zoek naar de opening. Dat levert Oranje een vrije trap op. Gaat hem schieten. En hij stopt die vrije trap, zeg. Zo, flitsende redding, zeg. Heel knap. Die gaat uit. Inworp. Die rode ver. De bal gaat uit. En dan is het een doeltrap. Ruim baan op de vleugel. Voor de voorsprong. Net iets te vroeg zijn turbo aan. Twee woorden. Uitstekend keeperswerk. Ja, van zo'n korte afstand moet je over snelle reflexen beschikken. Dat is maar half werk. Gevaar. Is nog steeds niet geweken. Na die tackle heeft hij de bal niet meer. Jurgen Locadia. Kevin Strootman. Ruimte voor de counter. En retour naar Strootman. Ja, kans! Boom, koekoek, confetti. Ja, ja, de tegenstander was totaal niet bedacht op die counter. En dat komt ze nu duur te staan. Maar tot in perfectie uitgevoerd deze counter. Totaal onverdedigbaar. Dan gaan ze weer. Portugal moet snel iets terug doen. Wat gaat hij nu doen? Voordeel. En het Nederlands elftal kan verder bouwen aan de aanval. Die bal weet hij goed onderscheppen. Goed opgesteld. Hij kon die kans niet verzilveren. Het is een doeltrap geworden. De speler wordt geholpen. Hij gaat het proberen. Hij weet de bal weg te werken. Het spel gaat verder naar die redding. Qua balbezit gaat het niet goed met de thuisploeg. Maar balbezit is ook niet alles. Bij deze stand... Oh, oh! Daar! Daar komt de kans aan! Doelpunt, ze zijn weer in evenwicht. De goal werd ingeluid door een geweldige actie van deze speler. Hup, je man voorbij en hoppa, bal langs de keeper. Hoho, weergeloze actie. En genadeloos afgerond trouwens. En zo wordt het opnieuw gelijk. Ze houden elkaar in evenwicht.
Nederland behoudt het balbezit. En de scheidsrechter laat de aanval verder gaan. Kevin Strootman. Vrije trap voor Oranje. Komt dat schot? Eerbetoon aan Hugo. Vrije trap. Knap gekeerd door die doelman. Hij heeft de bal klem. Er ligt ruimte voor de counter. Ze kunnen hier voorkomen. Redding, maar de bal blijft in het spel. Ja, fenomenaal die volley. Zie die bal eens zweven naar het net. Schitterende treffer. In eerste instantie levert de doelman goed werk. Ja, niet op af te dingen. Maar het gevaar is dat de bal terugkomt en dan ontstaat er dus opnieuw een gevaarlijke situatie. En dat is balen voor hem, want uiteindelijk is het toch een doelpunt. En misschien was dat te voorkomen geweest. Jurgen Locadia. Een overtreding. Maar voordeel voor Oranje. De aanval mag verder. Leroy Fer. Oh, die gaat er niet in. Jongen, wat doe je nou? Jongen, wat een kans zeg. Hij had gelijk kunnen, wat zeg ik? Hij had gelijk moeten maken. Vervolgt zijn weg naar het doel. Hoe zit hij dan weg naar de tweede paal? Cruciale onderschepping. Voordeel in het Nederlands elftal kan verder bouwen aan de aanval. Alle ruimte voor een dribbel. Die speler pakt de bal af met een mooie sliding. Een inworp. Oh, wat een kans. Drie doelpunten en dus een hat-trick. Schitterende prestatie. Niets aan te merken op deze treffer. Werkelijk onberispelijk gedaan. Hij was er opeens vandoor en de verdediging had niet echt een antwoord. Het gaat om die individuele actie, heel mooi. En dat bekroont hij dan met een doelpunt. Pablo Rosario. Leroy Fer. Niemand in de buurt daar. Hij weet de sliding te ontwijken. Daar stoopt hij op aan de zijkant voor een voorzet. Voorzet bij de tweede paal. Oké, dat zag er dus gevaarlijker uit en dat was Makkie voor de keeper. Nou, wat kan hij hiermee? Kans hier. Ja, doelpunt, schitterend. Dit is nog eens toeslaan vanuit de tegenaanval. Een mes scherpe counter. Wat een mooie actie zijn van die speler. Hij creëert eigenlijk zelf de kans met die uitbraak. Voor de verdedigers geen kans om hem af te stoppen. En dan scoort hij uiteindelijk. De wedstrijd is al in de eerste helft beslist, lijkt me. Kijk eens naar die voorsprong. 3 minuten blessuretijd. Vrije trap voor het Nederlands elftal. Niet aangeraakt, gewoon een doeltrap. We volgen de prestaties van deze speler op de voet al weken. En deze cijfers laten maar weer eens zien waarom, Jeroen. Wat een indrukwekkende wedstrijd speelt deze aanvaller. Hij blijft maar doorgaan. Hè? Hij blijft maar het doel van de tegenstander bestoken. In deze vorm is hij dodelijk. Daar gaat hij langs de tegenstander. Doelkans! En de bal ligt in het net. De verdediger totaal het bos ingestuurd. Ja, die actie was gewoon perfect uitgevoerd. En vervolgens heeft die speler de keuze uit verschillende opties. Maar ja, oké, dit lijkt me helemaal prima hoor.
zelf op doel schieten. En dat doet hij met zoveel overtuiging dat de keeper niets in de melk te brokkelen heeft. En dan vindt de scheidsrechter het tijd voor pauze. De bezoekers staan op voorsprong. Ja, eigenlijk klopte alles bij dit team. Hè? Productieve voorhoede, goed veldspel en dan ook nog een keer een heel zekere verdediging. Ik denk dat het in de tweede helft niet veel anders zal zijn. Aftrap tweede helft. In het eerste bedrijf maakt één ploeg de dienst uit. Kevin Strootman. Die bal wordt goed onderschept. De thuisploeg wordt op alle vlakken afgetroefd. De grote teleurstelling van de fans die hun spelers trakteren op een oorverdovende stilte. Dat is meestal niet zo'n goed teken als het thuispubliek zwijgt. Een vrije trap kan vanaf deze plek wel eens voor gevaar gaan zorgen. Pff, wat slecht zeg. Oh, volgende keer mag iemand anders hem nemen. Moet iemand anders hem nemen. Ja, zo neem je natuurlijk geen vrije trap. Heel slecht. Dit lijkt echt nergens op. Francisco Trincão. Dit kan maar eens een kans opleveren. Ja, zo'n bal volley nemen is natuurlijk niet gemakkelijk. Ja, dat zie je ook hier weer. Ja, het is een kwestie van techniek, timing en uiteindelijk ook geluk. Bal naar de spelers in het centrum. Hij blijft maar scoren. Nummer 3 hangt alweer in het net. Een hat-trick. Het begint natuurlijk allemaal met een efficiënte actie. Niets om af te dingen. En moet je vervolgens die afronding zien. Die speler leest die voorzet perfect en knalt de bal langs de verbouwereerde doelman. Onhoudbaar. We gaan weer aftrappen. Het is wel een heel eenzijdige wedstrijd. Justin Kluivert. Steek die bal maar door. Ah, dit is van een schoonheid met een stiftje. Ja, zie je, deze moeten we nog maar eens een keer gaan bekijken, hoor. Ja, de verdediging had daar totaal niet op gerekend. En dan de afronding, hè. Geweldig gedaan. Een doelpunt van grote schoonheid. Hij houdt even in, de keeper komt naar voren. En vervolgens lepelt hij de bal zo over hem heen. Formidabel. Doorgebroken met de bal. De keeper heeft hem. Hoekschop komt midden in de 16 terecht. Ze krijgen die bal maar niet weg. De doelman keert die inzet. En opnieuw een hoekschop. De bal komt voor het doel. En veilig weggewerkt. Nog steeds aan de bal. Kijk, we willen hem hard op doel schieten, maar hij gaat echt de verkeerde kant op. Dit moet veel en veel nauwkeuriger. Die bal weet hij goed onderscheppen, goed opgesteld. Uiteindelijk geen voordeel, dus wordt er alsnog gefloten.
Hij grijpt in, maar het gevaar blijft. Ze kunnen snel uitbreken nu. Maken ze nog gebruik van die ruimte? Oh, een kans om te schieten. Zo, goal! Een vlijmscherpe counter. Genadeloos uitgevoerd. Ja, ja, ja. Sterk doelpunt. Snelle uitbraak. Ja, dan komt die kans eruit en heel mooi afgerond. Ja, dit is de goal waar we voorlopig geen genoeg van krijgen, hè. Het begint allemaal bij die prachtige paas waarbij de bal precies op de goede plek terechtkomt. Daardoor staan ze met z'n tweeën tegenover de keeper. En dan wordt het wel heel makkelijk om de bal in het doel te deponeren. Wat een doelpuntenfestijn, zeg. We hebben niks te klagen. Hier hoor je ver. Lang. Hij weet die paas te onderscheppen. Goed opgelet. Nuno Tavares. Uitstekend gezien hoor. Prima interceptie. Nu snel eruit komen. Leroy Fer. Hij wachtte even met fluiten om te kijken of de voordeelregel zou werken. Goed weggewerkt die bal. Uitstekende mogelijkheid. Kans op een schot, maar goed weggewerkt. Dribbelt verder richting doel. Legt hem neer in de 16. En met het hoofd schitterend doelpunt. We worden getrakteerd op een ongelooflijke hoeveelheid doelpunten vandaag. De tegenstander weet er niet aan te stoppen. Wat een geweldige bal. Niets aan te merken op deze treffer. Werkelijk onberispelijk gedaan. Wat een mooie actie zeg van die speler. Hij creëert eigenlijk zelf de kans met die uitbraak. Voor de verdedigers geen kans om hem af te stoppen. En dan scoort hij uiteindelijk. Wat een doelpuntenfestijn zeg. We hebben niks te klagen. Er zijn nog 20 minuten speeltijd over. De laatste fase. Kevin Strootman. Niet goed gedekt, hij is de tegenstander kwijt. Hij gaat er goed in met een sliding en verovert de bal. Veel ruimte op de flank. Komt er een doelpunt aan? Goeie geplaatste kopbal met de keeper. Ja, die zit er prima bij. Ja, zo makkelijk was het niet, hè? Om deze te pakken. Prima gedaan. Komt de hoekschop in het midden. Dat wordt gewoon een doeltrap. Vincent Janssen. Leroy Fer. Vrije trap voor het Nederlands elftal. Maakt een mooie onderschepping bij die paas. Hij gaat er voorbij. Nick Viergever. En daar is de verdediger even helemaal de weg kwijt. Schotkans van dichtbij. Hey joh, doelpunt voor het Nederlands elftal. Ja, je kunt zeggen dat de kans knap wordt afgemaakt. Koelbloedig, maar je kunt je ook wel afvragen of de keeper niet gewoon die inzet in de korte hoek had moeten hebben. Eigenlijk wel.
We worden getrakteerd op een ongelooflijke hoeveelheid doelpunten vandaag. Blijft aan de bal. Nee, de tegenstander komt toch in balbezit. Voordeel. En het Nederlands elftal kan verder bouwen aan de aanval. Koek, koek, hij is hem voorbij. Leroy Fer. En dan nu klaarleggen voor een mooie voorzet. Kans om te scoren. Die is voor de doelman. We hebben nog 9 minuten te gaan. Komt-ie! Ah, net over. Wat een lel zeg. Hij anticipeert goed en onderschept die paas. Hij heeft de bal en kan nu snel de aanval zoeken. Via de paal erin, koekoek. De verdediger totaal het bos ingestuurd. Ja, die actie was gewoon perfect uitgevoerd. Hij was er opeens vandoor en de verdediging had niet echt een antwoord. Het gaat om die individuele actie, heel mooi. En dat bekroont hij dan met een doelpunt. Wat een doelpuntenfestijn, zeg. We hebben niks te klagen. Leroy Fer. Vincent Janssen. Hij troeft hem fysiek af en heeft de bal weer in bezit. Hij pakt de bal en begint aan uitbraak. De doelman zit ertussen. Oh, wat een ongelofelijke kans. Die had erin gemoeten. Maar ja, ook sterk gekiept hoor. Pas lijkt nergens op. Hij levert de bal zo in. Nog steeds met de bal aan de voet. De bal gaat op het aluminium. Jammer, van zo dichtbij. Ja, maar van deze afstand zie je het. Schiet hij veel te hard. Tijd voor een nieuwe speler op het veld. We gaan zo de blessuretijd in. En die gaat 4 minuten duren. Hij legt hem bij de tweede paal. Een fantastisch doelpunt met het hoofd. Niets aan te merken op deze treffer. Werkelijk onberispelijk gedaan. Eigenlijk hoeft alleen maar het hoofd tegen de bal te worden gezet. Er is geen tegenstander in de buurt, dus de speler kan uit het duel blijven. Dat komt door die goede positionering. Ja, dan is het gewoon een kwestie van de kans verzilveren. We worden getrakteerd op een ongelofelijke hoeveelheid doelpunten vandaag. Dat levert Oranje een vrije trap op. Gaat hij direct op doel schieten? Nou ja, als hij lef heeft, dan doet hij het. Hij houdt die vrije trap tegen en heeft hem klem. Een kans op een counter. Een kans op te scoren. Ja! Fenomenaal die volley. Zie die bal eens zweven naar het net. Schitterende treffer. De tegenstander kan veel te makkelijk in balbezit blijven. En de supporters laten nu weten dat ze meer van hun team verwachten. Ze willen inzet zien. Ze eisen het eigenlijk. Want op deze manier komen ze nooit meer langs zijn. Het zal echt anders moeten. Nou, en daarmee is de klus helemaal geklaard. Ze hebben de wedstrijd gedomineerd. Ja, en is een beetje ook trouwens. Ze hebben de tegenstander helemaal suf gespeeld. De wedstrijd is gedaan. Einde wedstrijd. Er wordt gefloten. De bezoekende club wint. Nou, eigenlijk was er geen vuiltje aan de lucht vandaag. Een makkelijke wedstrijd. Verdiend gewonnen. Hij speelde werkelijk een fenomenale wedstrijd. De zege is voor een groot deel aan hem te danken. Wauw, wat een wedstrijd van hem vandaag. Hij scoorde aan de lopende band en maakte daarmee natuurlijk het verschil tussen de twee ploegen.